Hoi en welkom bij Boeien. Mijn naam is Paula en ik sta vandaag in Venlo bij het Centraal Station. In Heerlen zijn ze op dit moment opgraving aan het doen aan het Romeinse badhuis. Dat is het oudste Romeinse gebouw in Nederland. En daarmee is Heerlen misschien wel de oudste stad van Nederland. Ik ga even kijken bij die opgravingen. Waarom zijn ze dit in godsnaam aan het doen? En wat boeit het eigenlijk wie de oudste stad is? Nou, ik heb mijn koffie. Let's go. Eén grote bouwput nu. We zijn nu dus bij de opgravingen. We gaan eens even kijken wat ze hier eigenlijk aan doen zijn. Want voor mij is het gewoon één grote hoop zand en stenen. Er gebeurde net van alles daar. Dus ik ga even kijken. Volgens mij hebben ze iets gevonden. Het is een stuk mozaïekvloer. Ik kan hem niet heel erg schoonmaken. Maar als je goed kijkt zie je inderdaad die randen nog lopen. Ook al een schatting maken van nou, hoe oud het dan ongeveer is? Nee, nee, hier kan ik verder niks over zeggen. Nou, ik heb even iemand van zijn werkplek afgeplukt. Want je was net aan het stofzuigen. Waarom doe je dat eigenlijk? Ja, wij zijn bezig met het schoonmaken van het badhuis eigenlijk. Dus het heeft hier ruim 40 jaar gelegen. Dus nu wordt het schoongemaakt. Ja. Terwijl ja, je hebt hier mooie muren en allerlei kleuren, die zie je dan niet. En dat zijn we aan het reinigen. Ja, dat is wel zonde als je thuis 40 jaar niet stofzuigt. Dan Ja, dan wordt het ook zou een dat bende. ook niet goed gaan natuurlijk. Ja. En je hebt ook helemaal zo'n pak aan. Het lijkt wel alsof je net niet mest gaat stoken inderdaad. Ja, dat doe ik in het weekend. Even kijken. Nee, hier is de muur. Die is helemaal leeg weggekapt door iemand. Hier heeft een oude ijzerboer gezeten. Er zit allemaal ijzer in en zo. Dus in het begin dachten we met de metaaldetector van wow, hier is iets aan de hand. En Heerlen, oudste stad? Wat denk jij? Nee, dat is onzin. Je kunt zeggen het oudste badhuis van Nederland. Je kunt zeggen van al heel vroeg waren hier Romeinen, was hier iets Romeins. Ja, de oudste stad. Ja. Dat is goed voor het nieuws. Zoals jullie kunnen zien ben ik weer terug in Venlo. We hebben wel wat leuke dingen gezien. Heerlen, de oudste stad. Waarschijnlijk niet. En het boeit ook eigenlijk niet zoveel. Want het is vooral leuk om op het nieuws te zeggen. En de waarheid zullen we toch nooit echt kunnen achterhalen. Maar het badhuis, dat vond ik wel interessant. Want je kan echt een stukje geschiedenis terugzien. Van hoe die Romeinen daar vroeger geleefd hebben. Maar voor nu wil ik jullie bedanken voor het kijken. Doe vast een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. Vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug. Doei!